Hoe handig zou het zijn als je alle apparaten in je organisatie makkelijk op afstand kunt beheren? Veel klanten van ons kunnen dat al, namelijk met Chrome Enterprise en Chrome Policies. In deze video ga ik het hebben over het instellen en pushen van Chrome Policies en welke voordelen dat jouw organisatie biedt. Chrome Policies geven IT-beheerders meer controle over de apparaten in hun organisatie. Deze policies kun je pushen. Er bestaan 4 verschillende niveaus waarop je dat kunt doen. Grofweg van device breed tot het heel specifiek Chrome profiel van de ingelogde gebruikers. Deze niveaus geven je veel vrijheid om policies te pushen en te managen. Om nog gerichter te werk te gaan maak je Organizational Units, OU's geheten, aan. En op die manier kun je policies pushen naar bijvoorbeeld specifieke teams, kantoren, landen, noem maar op. Nou, wat zijn dan concreet de use cases van Chrome Policies? Je kunt op afstand instellen dat bepaalde apps of webapps standaard pre-geïnstalleerd worden en niet kunnen worden verwijderd door de gebruiker. Op die manier krijgen alle collega's een complete werkomgeving die je als IT-beheerder zelf inricht, zonder dat je zelf die apps manueel installeert op het device. We hebben gezien dat grote klanten van Exnovate hiermee enorm veel tijd hebben bespaard op onboarding, in vergelijking met Windows devices. Zonder te overdrijven zijn er honderden Chrome Policies in te stellen die variëren van hele simpele zaken tot enorm geavanceerd. Simpel is bijvoorbeeld het instellen van een standaard homepage voor je organisatie, of een set met bladwijzers pushen. Bij geavanceerd moet je denken aan policies rondom remote desktop gebruik of integraties met je Active Directory. We helpen je graag om de voor jouw organisatie relevante policies in te stellen. Sowieso zijn er veel security mogelijkheden en laten we daar dan nu ook even verder op inzoomen. Een belangrijke feature van Chrome Enterprise is dat je makkelijk security policies kunt afdwingen. Cloudwerken aan zich levert een veiligheidsvoordeel op. Je belangrijke data staat namelijk goed beschermd in de cloud en niet op losse endpoints zoals laptops. Chrome devices zijn by default encrypted. Via de Chrome browser kun je dit ook vereisen voor gebruikers op Windows of op Mac. Is je Mac niet encrypted, dan krijg je ook geen toegang tot je bedrijfsgegevens in bijvoorbeeld Google Drive of wat je instelt in die policy. Wist je dat je in Chrome Enterprise ook policies kunt instellen voor Enterprise Mobility Management oplossingen, zoals Citrix, IBM of VMware? Integreren met je Active Directory behoort ook tot de mogelijkheden. Je pusht zo gemakkelijk Chrome Policies naar groepen die gedefinieerd zijn in je AD. Je ziet dat Chromebooks in veel organisaties tot hun recht komen. En dat is lang niet alleen in organisaties waarin alles in de cloud draait. Ook in organisaties die nog heel veel on-premise systemen hebben, werken Chromebooks perfect. En ook daar zijn Chromebooks op een makkelijke en veilige manier te beheren. We hebben het gehad over diverse Chrome Policies. Maar hoe stel je ze nou daadwerkelijk in? De eerste stap is het aanmaken van een Organizational Unit, OU's. Maar de kans is groot dat je dat al hebt gedaan en dat je Chromebooks in zo'n OU zijn enrolled. Ik ben hier ingelogd in de Google Admin Console en ik ga naar Devices en klik dan op Chrome Management. Binnen Chrome Management heb je een aantal opties, zoals devices beheren, de browser beheren, settings voor apps of beheeropties voor users en devices. Voor nu klik ik op User en Browser Settings en gebruik ik het zoekveld om een policy te zoeken. Vervolgens kom je uit bij de specifieke opties voor de desbetreffende policy. Na het instellen klik je op Save en voilà, je policy is actief. Dat wil zeggen, de policy wordt gelijk gepusht naar alle Chromebooks in die OU. Denk hierbij goed na over hoe je die OU's instelt. Want een onderliggende OU neemt automatisch de policies over van de bovenliggende OU. De welbekende boom of tree structuur. Het lijkt misschien complex, maar dit kan je juist heel veel tijd besparen. De mogelijkheden van Chrome Enterprise zijn enorm uitgebreid en krachtig. We laten je graag kennis maken met Chrome. Bijvoorbeeld met een proof of value. En natuurlijk lopen wij hier graag verder mee.